faster go komen echtri gaan loch. Komen echtri ha korige, da ik het bleone we gaan steege. Haast ik we korige zijn, pasje koju, leviker video na mag sne schakens na meer zijn haroon, de weiter na skiede. Na deunje heen, na tachart zijn na behe. Agus gach ní cochiatir is skiede, maar hasin aardige sne bleone gaan gaan schachet. En je nog hakemser paroch gehad geen eken, na gewoon ik kinderloch, als ik de talavin rief. Als ik weer kleintje me goed geschön als een skier zo, zijn schachken zijn meer zijn haroon. Konden kos pechige na haar tager dan zo, maar gorige komen echt drie dagen het pleonen, agus na haroon, ha kendorti makai. Wel, gaan jullie zeggen dat Gomasse was het maar weinig naar Roon. Ach, ze aankutten maar zo gaan gewoon echt drie. We konden het daar ik het pleonen we gaan steken. Kutter mag gedieden. Zonrichtje ach ha toekelen of niet hebben. Ha torgen als je nu tran een museum tran jols a hakken een kinderlijk gedoen. Hashin door de schier tuinje was gewoon echteri. Agus aan toekelen de schine hashin. Agus een project dat zo zo'n lenten je zijn plaats gedaas en roon hashin. Het je daar sta je het pleonen. Kurnar kan je konen tuinje was zo ste dames wakker. Wel, va namens want ze kranjach echteri skiede mas kadig. Was in mogelijk echteri van alle tuinje. Va een heli heeft halla gemoor va televisie ik die mijn agus va kusen het achterach. Dus een tuinje kranjach in oorzen va boeien aan. De tuinje stochen va aan mijn huis tuinje was zoals van jou va misrachtig maan. Ach, in gaan va John M. McLeod va event va is na teachers was in een school aan Luurpost va tuinje was skiede stochen we die verlassen de tielig aan de skiede. Ach, va zelf in kutjoch gekomen te dash. Slogen was een als een skiede noorsen. Ik naamschen va man gaan gaat naar het comité aan. Ach van hen va keder as gachbala. We gaan gelijk goed keder in je vinger baltje nu geen laat aan. Agus gezondheid han ook creëren gas. Dus je afrochik dat zo als je kwaad man gaan met je heen. Wat je er naar de kok han hoe was afrekenen. Gas mis zoals de wat in tuas wel nog ha vier schijnen maar haraku waarmee naar dan om leon heen maar dan in computers van mij kopen maar dan in computers gaan skieden. Agus en nu ha mobile phone na me fógad le barach technology man han sat na burguti en foin fiket blion. Ach, das was een tijd het pleon is. De goed dat ik gaan zijn gofat asri schnitter ha Caroso as een tweeënige oost nog zoveel show let toekomstig priaco en zo skills en pria. Deze je gewaku naar de hoosje. Wel, na hoosje in hoosach. Ha hoosje in je kranjach ham ik klitsch aan Blion mas den chusinke fellmal edert gewoon echteri. Was in tot kwaad genelse geunsos wat de tortuinje stech wat geunso wat kutje gemoraken van de hoorle van rotation hannegat echt kopen dat schoonsnog. Van tuinchen wat tokal is project en van leer Blion de genonnen hen. Agus van sinne gas na komen echterin. Agus geheimtig has een jesje plat ne reeltje ga je goed noorsen has je altijd getuigen zwaar moeilijk aan dan ik zuursko voor een gerit ja har ik zien je de bootje na geen zo'n reeltje na geen ach zuursko voor een dich Blion. Dan ieder kan gaan nog om een echte show, zo'n is gewoon een beetje goed kan werken. Wat al dat is gewoon gewoon. Zien, maar wat hier reeltje nog heel goed mag. Ze vervlogen zo gewoon hoe die heel laat. Dus wat zien als gehaald.
Ach, de vacu an seo, ro charo tocalich yn acu, fe fa sgol haas dy dol mar sgol ac yn nawm y fasio. Wel, ag yn awm sy'n fa sgol y sio, fa sgol yn caos. Fe sy'n ni crynach ag yn tosioch. Iad tosioch chwys, fa sy'n crynach ag an y pwrta cam yn y cawn. Sgol caos. Sy'n mi gym mi fynd yn haast mwyn rwy sias noniac. Leis yn nefyd gen i hít o'r rhaid. Leis yn haast ystys ffwrch gymwy. Ach, fa sy'n crynach ag cható sy'n tosioch. Diolch cam fysrach a bheith den nóirsin. Fa fer awn alig mordó, agus fa tór fysrach ag alig mordó ma clóid, fa fydach yn nghios a hwynt y fel alan. Mae ein chai nôl, cham dias a meddygau. Schysyn ych rynnych ag. Chai tó sy'n nóirsin yn cwant i rwyd yn man, rwyd fa gymna ffeimol ag yn awm. Y cwrian ag y hwlyb croecht i le, y niw, chanel gw ag y chwyd fwr croecht yn gyl Kiant van miak die stook. Je blaas na fonigen. Skloos het daar zijn, agus gaat als een krenjach je in je huchtjas naar de kokker. Agus hij faas als zijn. Agus ham ik zit een project bewuur wat ik niet naam zijn. Agus hoek wat een hoor was ook op dit. Ach ga go gaan nu. Was zijn jaar een krenjach Cova fydwch ydych hwyl y lwyd. Nes ag yn amsyn, fa dynia sy sgydde, y lwyd i'ch dynia. Ma'n dôl mac i'n mac fyrwch i mac o'n mac. Sgyd dwi ddas doch siach gynnelig. Cha bwrw mwys i anw yw. Agus chabigis ag efalwch acam, gwyd am ei bri. Ach ag yn amsyn, fa sy'n ag diedych lein, agus yn dyn sy'n, hwyad sias, chrynig at sy'n, agus glir hych, hier doet een zin die je ten keer je visrachig, garbi die gada medekaj na Peru, maar han ik ten jachtkot, zin jorkol zin tol. Ha tasper jak aan de show nu, ha tokaloch bria aan de show nu, ha official nak aan de show nu, ha pu karandish aan de show nu. Simmig kéme gosje, waar we krijgen als het hette was een moeilijk in schiers en hunne kosten ranik zo. Ha, tegen natuurlijk de haren wie. Ha, het maar enige om een echter. Maar lees nog een keer met die, als hij in 490 zijn. Wazen, soms wordt een man museum ik le ha. Titel fydymol leith, son rwyog, fad y cwant i'r rwyd yn mwyswn, sa sy'n fian ysyn yn, fad dwi'n hyd ysyn am, agos hat dwi'n hyd ysyn ffalag a lach, yn il toclwch mwyswn gyn i giori yn hwafas, a ddegyd son y chymaldol, ach ha sy'n i glwys dy ddyrd, sa parsgan a sy'n dianw son gyf ha sy'n yn toclwch yr i. Has je tor stuurgrenjig agus store smora kunt de gins mi ekuri fustige ma kan loch aan de show. Som kunnen zich al kriegen een kwante show, am kent je gewoon goed de kwante show, wil zeg wel kan loch. De ene pasten had te bestij kreeg geen loch. Wel, man wat komend ek en naam nog aan de komen echter in steeg. Som kiant die centro vuil om ik gewoon hanigat. Nosioch, agus wat kiant die man gaan zo'n catchment area na skoltjen. Hij kan loch was sobaltjen stech tros skoltjoos. Skoltjoos was sobal, kios glieb, slachke zijn. Van oorsen skol valalan. Wat er dus stech balalan, sa die vroeg, mag go a linje. Wat tot stech schieltjen is, schie voor de sieski. Nes je sinne wat in gaan skol, als wil sin nu, ach na han ik een skol sin de hele, sin kan loch. Han de bastion falle haar hokemoor, as een dag het breone voor gaan sjoe stegen. Ha tor gaan jecht jak we staan de show en nu ha godes kan je nog kijken aan de show. Ha die goed kutrum se haai gewil in jechtrige show ga klarig. Wel, ha sy'n echter i gra, man lysaid cwas a handwch yn lysaid co ach, hw project ha sy'n brin yn rast.
has in Murchel geltoren den Schechen skiede. Hechtri axen Herschgemoord die Danielle has skiede. Agus femsin fiache de glimmerige de hulten has skiede. Agus nechtri ein. Es bisschen kutremach. Stoch na hand kan een los stoch nog ga in lochas njei. Has in raast de vinkin deunje tien. Skalan deunjak voor een 3 genelig. Son raast had rausig. Maar een begin doepel geënu. Ik tosje komen echtri. An gaboringen genianu. Samin nog eens noppen dat Sintjanu in raast. Gemaya de genelijke. Zo'n ake naum gaan in stoch naar gala gaan de woord volledig korson hashujianu ruta hashujianu. Agus kunnen er pleonchen maar zeg ik het kosten in ganianu. Wel, nee, misschien mag ik je nog te gaan je gebruiken in kunjach. Agus akkel we janu. Had gaan je lechter jaken. Gaan je tuinje kumis in het nechterjake heen. Gaan je tuinje tiks, garomischke hiks. Nou zo. Gel vis ik je hultuinje stochkere anamon tuinje, anamon nacht. Stochkere tuinje wat verdochtje Michel. Na toekje naar roten draaien was zonrit. Na ha sin raster de mag djulum mag zien aken ergens ha volle zorg. Als ne ked blione ha zo haroten het tachert ha sin je thinking komen een gaskich tok al kernas nacht met een sapas een hallo ha rot wat ma komen som ik tosje eenje gaat tosje kut toklo gaan heel man geen gaan gar keine etnach huutjas na kokien. De kinderlich ronne hen fara gulig geef. Agus an noorsen hoosig hoeksin haroten schon dal trainen. Agus ha de nu ha tachert as in krenjach hule plionne maar geen gaan hanel guakin na groaund go in gerit. En de dooi rotte hoort maar een ha golle dinelle echt heen. Agus tron echt fashion achas en gap aantrop het skaladoch. Als je nog eens wie fijn echt ski de hasho. Agus dus kunt me geen rotse mele, maar ha kujener aardige aan de nunie gekurrit. Maar we me krijgen toch ook ha parok aardige in de als het lijn akenje na wonen rief voor hoje maken de kozen de talaving. O hakemoor. Agus shin pas gaan hasin janu. Gefashin je priende tuinje. Ik uzen at er geldig. Agus ha hultenje le rotbek Jeffrich van Danielle ha gainake ha Jeffrich stoch gutig tuinje wie as na nacht agus Jeffer gainake na tokale roten at er geldig. Agus am nog eens geter was ne schachkunnens ne meer zijn aroon gevacht in de tokaleite na wie knoiten se fenken de tuinjach geheid aan de show natterleon spie outs aan de kinderlige naar de chain kutjoch agus se gaan ze dit tuinje na pegekkel se meer of mij show as mij zien as joy gaan je toch jurik kalere wat geskelke kapeen. Ja die